Ja, totdat ze me gaat weghalen. Een remmetje erop. Heel goed. Heel goed. Wie zit er voor? Nou, wie zit in het midden? Nou. Wie zit achteraan? Maarten, volgens mij is het midden. Wie zit vooraan? Nou. Wie zit in het midden? Nou. Wie zit achteraan? Ja, is er allemaal. Als ik dit start weet je wat daar de bedoeling is, hè? Zie je die vooraan, over naar midden, over achteraan. Zie je één keer nog vlieg, hard niet voor, achter zal er wel bij te zien, hè? Daar de knoppen, de trompetje, zit je er klaar voor? Ja, je voorhalen. Ja, de knoppen. Ja, zie je wel blikken, dan zie je dat beter, hè? Die zie je net het goed. Die had ik net niet horen in het midden. Nee, ja, de handen in het midden. Prachtig. Hoe is het met ballen? Ballen in de zakken. Hoe is het met ijzer? Hoe is het met nummeling? Wat is het? Kies het wel. Hey, ik kies eruit. Ik hoop je nog. Ik wil kiezen. Ik wil kiezen die zelf te zien. Ik wil kiezen die timer is. Ik ga op. Let hem op! Dat was het oefenen net. Die mag allemaal zijn. Ook het zien, vooraan het zien. Ook daar. Jan de Donker, Prins Pascal, Kieker Zoon. In het midden, want die zit net goed in worden. En die zakken. Achteraan, die houdt de ogen en die zakken. Die vier boven. Zakken. Oh. Maar je kunt een ander. Ik heb een verrassing. Hier zitten. Ik voel een windje. Ik voel een golfje. Ik voel een regen. Ik voel storm. Ik voel een tsunami. Let op. Als je vandaan komt, al die plekken, al die deelnemers, toestingstekst, en plaatsen die zich lopen, mannen niet. We zitten samen, vast over samen. TVK 2014 in de vierde auditie. De allergezelligste, de allerdrukste, de allerbeste. Ik wil het horen, ik wil het voelen, één vraag, ik wil het weten. Hoe is het allemaal hier? Top!
Ja, dan wil je nog geen instructie te flashen. Die bedoel ik. Zo oud ben ik aan die. Die eigenlijk zijn ze van Limburg. Die zeggen dat ik nu 1200 man hier tegen taal. Ik heb zo lekker niks goed gehoord. We rechten het redelijk. Voor ik